Wat je hier ziet is dat de verf los zit op mijn glaslatten. Dit is nog de verf die vanuit de fabriek is aangebracht, waar de glaslatten zijn gespoten met watergedragen verf. Wat je goed kunt zien is dat de verf gebroken is. Dit is een teken dat de verf hard is geworden, wat typisch is voor grondverf. Wat ik ga doen is deze verf eerst verwijderen. Naar mijn mening is dit nodig, want zelfs als er nog delen goed lijken, vermoed ik dat deze delen vandaag of morgen ook los zullen komen. Daarom ga ik de verf helemaal verwijderen, totdat ik weer op de ondergrond ben. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Soudal, ook te vinden via social media. Soudal, de beste kitten voor de schilder. Hier zie je dat de kit op de donkere delen niet goed is. De verf is losgekomen op de kit en de kit is gescheurd bij de aansluiting met het hout. Daarom zal ik de beglazen kit eruit snijden en deze opnieuw aanbrengen met de glaskit TS van Soudal. Met de scherpe krabber haal ik de verf van de glaslatten af. Je ziet dat het totaal geen moeite kost om de verf eraf te krijgen. Ook zie je dat de verf in hele kleine snippers loskomt. Mocht je op bepaalde plekken de verf niet goed kunnen verwijderen, dan kun je een föhn gebruiken. In een vorige aflevering heb ik uitvoerig laten zien hoe je de verf verwijdert langs het glas met een föhn. In de beschrijving vind je een link naar die video. Hey, maar als we elkaar nog niet kennen, mijn naam is John Edens en via mijn kanaal krijg je zeer handige tips zodat jij je eigen huis kunt schilderen en daarmee geld kunt besparen aan een goede vakman. Dus klik op abonneren zodat je nog veel meer handige tips van mij kunt krijgen. Als je goed kijkt naar de latten, zie je dat de schade vooral ontstaat op de delen waar ze een vingerlastverbinding hebben gemaakt en op de harde delen van de latten. Het is daarom belangrijk om de eerste laag verf vrij dun aan te brengen, zodat deze laag dieper in je ondergrond intrekt en niet bovenop blijft liggen. Je kunt daarom je eerste verflaag wat verdunnen met maximaal 10% terpentine om deze goed te laten intrekken. De daaropvolgende lagen gaan we natuurlijk niet verdunnen, maar zoveel mogelijk onverdund aanbrengen, zodat je voldoende laagdikte op kunt bouwen en daarmee een goede bescherming kunt geven aan de ondergrond. Er zijn eigenlijk heel veel zaken waar je aan moet denken als je zelf het schilderwerk wilt doen. Ik laat je vandaag zien dat ik niet alles kaal maak, maar enkel de delen die echt slecht zijn. De andere onderdelen zitten redelijk goed in de verf. Zo moet je steeds weer een nieuwe overweging maken wat je gaat doen, afhankelijk van de schade in je ondergrond. In mijn e-book geef ik je heel veel voorbeelden van schades die je kunt tegenkomen, hoe je deze kunt voorkomen en hoe je ze het beste kunt oplossen. Ruim 2000 mensen hebben mijn e-book al gekocht en ik adviseer je dit ook te doen, zodat je jezelf kunt behoeden voor grote schades. Met jouw aankoop kan ik weer nieuwe video's blijven maken om je verder te helpen bij het klussen. De link naar mijn e-book vind je in de beschrijving en op mijn website. Als je alles eraf hebt kun je het kozijn gaan schuren en daarna nog schoonmaken om zoveel mogelijk kleine snippers te verwijderen. Meestal gebruik ik een compressor met lucht om zoveel mogelijk troep weg te blazen. Wat je hier ziet is dat de kit langs het hout is gescheurd. Dit moet je nooit simpelweg opvullen met een klein beetje kit. Je zult de oude kit volledig moeten verwijderen en opnieuw beglazingskit aanbrengen. Wanneer je gaat schilderen, controleer dan altijd de staat van de kit zorgvuldig. Als de beglazingskit ouder is dan 10 jaar, is het wellicht verstandig om deze te vervangen. Je wilt immers voorkomen dat de kit na de nieuwe schildersbeurt kapot gaat, want dat zou zonde zijn van je werk. Overweeg dus altijd of het beter is de kit te verwijderen en opnieuw aan te brengen voor een duurzaam resultaat. Snij zoveel mogelijk weg. Je zult merken dat het op de ene plek makkelijker gaat dan op een andere plek. Dit kan komen doordat de ene kant meer invloed van het weer heeft gehad en daardoor harder is geworden. Je krijgt misschien niet alles perfect weg, maar zorg dat je goed langs het glas schoonmaakt. Gebruik een goed mes en een glasschraper om de laatste snippers te verwijderen. Alle materialen die ik gebruik in mijn video's kun je via mij aanschaffen. Dit stelt me in staat om nieuwe filmpjes te blijven maken om jou verder te helpen bij het klussen. Mail je boodschappenlijst naar info@schildersbedrijfedens.nl. Alle informatie vind je ook op mijn website en in de beschrijving. Zodra je gaat snijden zal je merken dat je ook een beglazingsband tegenkomt. Dit ligt ongeveer 4 mm dieper. Probeer deze goed te houden en je hoeft hem niet eruit te snijden. Haal alles wat je op het glas hebt zitten zoveel mogelijk weg. Als je ruiten mooi schoon zijn, kun je later netjes afplakken met de kiptape 3308 om mooie strakke lijnen te krijgen.
Deze hoekjes moet je echt goed aandacht geven, want vaak zie je dat daar het water naar binnen gaat. Met als gevolg dat de naden aan de voorzijde gaan scheuren en houtrot ontstaat. Onder de video naast mijn naam zie je een knop lid worden. Klik daarop voor een speciale video waarin ik je meer uitleg geef over hoe je lid kunt worden. Als je alles eruit hebt en de deur geschuurd is, kun je het meeste stof wegblazen en vervolgens alles schoonmaken. In deze video wil ik je eigenlijk de hoofdlijnen tonen van de werkzaamheden die ik gedaan heb, zodat je daar wat meer inzicht in krijgt. Na het schoonmaken kun je gaan afkitten. Ik heb hier de Glaskit TS van Soudal gebruikt. Tegenwoordig gebruik ik ook de Gloss & Paint van Soudal. Ik breng een wat vollere laag aan, zodat ik deze goed in de naad kan duwen. Daarna laat je de kit goed uitdrogen. Ik ga je zo direct nog iets uitleggen over het afkitten en wat je moet doen als je niet alles eruit krijgt, maar als de kit droog is, kun je deze schoonwassen met water en kun je de grondverf aanbrengen. De beglazingskit moet je wel altijd gronden voordat je gaat aflakken. Het gronden doe ik met de Wijzenol STT Ultra grondlak. Deze kun je al in de juiste kleur aanbrengen. Bij de kopse kanten van deze openslaande deuren moet je even aan het volgende denken. En deze gaat nu naar buiten toe. Ik stop hier precies bij het roostertje, dus dit gaat nog wel mee voor buiten. Maar neem dit stukje, ook al loopt hij mee naar buiten toe, laat hem wit, want dit kijk je straks van binnen uit. Dus dit gedeelte blijft eventjes wit. En hier stop je bij het zwarte. Gaan we de deur openzetten, dan zien we dat het hier is die al donker meegenomen. Maar wij kijken van binnenuit, kijken wij tegen de deur aan. Dus dit had eigenlijk wit gemoeten. Dus dit ga ik straks nog wit meedoen. En dan heb je dit gedeelte wit. En dan loopt hij zo in de deur mooi door. Deze gaat dus naar buiten toe. En dan zou dit donker blijven. Alleen dat stukje bleef dan wit. Maar als we dan gaan kijken naar die andere, dan zou je eigenlijk hetzelfde moeten hebben. Maar dat hebben we nu dus wit. Dit blijft wit. En je stopt gewoon bij dit gedeelte. Deze rubber, dus eigenlijk van stof, dat is je scheidingslijn. Deze kijk je nog mee met wit erin. Dus dit zou normaal gesproken donker worden, maar nu in dit geval houden we dit wit. En dan blijft alleen dat randje, die wordt straks donker. En dan kun je hem dus straks, kijk je daar eigenlijk meer zo tegenaan. En dan valt die andere, die valt er dan precies, valt er dan overheen. Kijk, en dan kijk je er zo in die roosters, kijk je donker mee. En dat randje wordt dan hier wit. En hier wordt hij dan zwart. Ik gebruik bij deze klus mijn Futura kwast. Die heb ik al in meerdere afleveringen laten zien. En mijn Purple penseel nummer 14. Hij is wat kleiner en daardoor kom je makkelijker in de kleine hoekjes. Alleen je ziet wel, het is al wat ouder. Het logo is er al inmiddels helemaal af. En wat heb ik gedaan? Ik heb het touwtje wat kleiner gemaakt. Dus ik heb het touwtje iets weggesneden en daardoor is hij wat kleiner. Daardoor worden de haren wat langer en wordt hij iets soepeler nog. Zeker bij zo'n deur is dat wel fijn als hij wat soepeler wordt. Als je nieuwe koopt is dat normaal gesproken goed genoeg. Alleen ik heb hem nou al zo vaak gebruikt. Ik wil hem wat soepeler hebben. Ik heb het touwtje weggehaald en dan kan ik de deur mee schilderen. En na de hele klus haal ik alles eraf en doe ik een nieuw touwtje erop. Je kunt met je Purple penseel bijvoorbeeld die kleine naden en hoekjes doen waar je normaal lastig bij kunt komen. Je kunt daarna met de rollen de volle vlak doen. Ik gebruik hier een Microstar 5 mm harige rollen van Goudhaantje. Deze is wat voller, maar dan breng je voldoende laagdikte aan. Wat je nu ziet is de tweede grondverflaag met de grondlak van Wijzenol. Je ziet dus dat er voldoende volume opkomt en dat ik de grondverf al vanaf het begin in de juiste kleur opbouw. Je kunt daarna met je kwast de rolstructuur eruit halen door langzaam met je kwast over het oppervlakte te gaan. Deze techniek heb ik op alle deuren toegepast, zowel met de grondverf als met de aflak. De aflak die ik gebruikt heb is de Wijzenol STT Hoogglans. Ik plak wel de ramen altijd goed af met de kiptape 3308, omdat je daarmee sneller kunt werken en ook nog eens strakke lijnen kunt krijgen. Het voordeel van de kiptape 3308 is dat je geen lijmresten krijgt na het verwijderen.
Wel poets ik het raam nog na om de kleine stofrandjes weg te krijgen. Ik ga je zo nog iets over de kit vertellen, maar gun mij nog zoveel mogelijk blauwe duimpjes als je deze video kunt waarderen. Ik leg altijd platen neer zodat je zoveel mogelijk stof en zand van de grond kunt voorkomen in je schilderwerk. 100% stofvrij werken is onmogelijk, maar dit helpt enorm. Het stof dat je hier ziet komt doordat de opnames een week later plaatsvonden en het ondertussen weer vies is geworden. Het zou ideaal zijn als je de kit overal goed eruit kunt snijden. Maar als dat niet lukt, probeer dan zoveel mogelijk langs het glas eruit te halen en laat je de beglazingskit schuin naar het glas toe lopen. Hoe je dat exact doet, ga ik je in de volgende video die nu in het midden verschijnt uitleggen. Daar ga ik je stap voor stap uitleggen hoeveel beglazingskit je weg moet snijden en leer ik je alle stappen hoe je de kit opnieuw kunt aanbrengen. Abonneer snel op mijn kanaal zodat je nooit meer iets hoeft te missen en overweeg lid te worden van mijn kanaal. Ik zie je weer snel. Adios!